röntgen, dus hier worden de foto's gemaakt. Maar hier zit dus eigenlijk de voorbereiding tussen. Dat moeten we nu maar eventjes niet, anders was je het wel ook zien. Het is allemaal digitaal tegenwoordig, dus we hebben niet meer van die foto's, maar gewoon op de computer. Oh. En dan heb je ook, kijk, dat mag je ook niet doen tot je 18 bent, daar heb je een röntgenschot voor nodig. Oh. Dan moet toch röntgenstralen blijven. Ja. Tandheelkunde. Hier worden alle gebiedjes gedaan. We hebben ook om röntgenfoto's te maken van de wortels. Kiesjes getrokken, beugeltjes gezet. Kiesjes gevuld. Kan allemaal.